Welkom bij het Cambuursjournaal. De derde ronde van de competitie alweer en een pittige uitwedstrijd in NAC Breda. Na de eclatante overwinning van Vliene Wiekerts in de Go Ahead Eagles, moet er toch maar het nederige optimisme uit afwerken worden. En het is, zo denken wij toch wel een beetje een bijzondere wedstrijd voor de spits Robert Muren. Nou ja, om de mensen terug te zien waarmee ik gewerkt heb, dat is natuurlijk dat is altijd fijn. Voor de rest niks meer en niks minder. Maar ik dacht, misschien is het ook wel, kan het ook wel alle kanten op dat je denkt van ja, dan kom ik weer bij die club waar het niet gelukt is. Ik wil ze wat laten zien of zoiets. Zit dat er ook in? Nee, ik heb dat hoofdstuk afgesloten en daar denk ik totaal niet aan. Wat ik net zeg, het is leuk om wat jongens weer terug te zien en voor de rest komen we daar gewoon om te winnen. Je hebt nu 2 keer gescoord. Is er dan een last van de schouders van de spits afgevallen? Hoe moet ik dat bekijken? Ja, weet je, ik weet dat ik dat kan en ook al waren het nu penalties. Dus ik heb daar de volste vertrouwen in en ik ben er gewoon blij mee. Robert Muren, hij zou nog een cruciaal rol spelen in deze wedstrijd. Maar de eerste 10 minuten binnen van de thuisploeg. Dit is Finn Stokkers die een kopbal belonen zocht. Ja, op het lief van Giovanni Korte. Er werd nog even appelleerd voor Hens, maar dat wie het uiteindelijk net. En dus kan Cambuur hier maar een goed gevoel oprommen. Maar het weer duidelijk, de thuisploeg zette de toon in het begin van de wedstrijd. Na goed 10 minuten is het nog altijd 0-0, maar binnen de beste kansen van NAC Breda. Hier nog een prima redding van Sonny Stevens, de keeper van Cambuur. En geen overtreding, zo vindt scheidsrechter Kevin Blom. En dus maakt Cambuur terug. En wat Henk de Jong wat reparatiewerkzaamheden verjocht hier, want zijn ploeg zit zwier onder druk in de beginfase van deze wedstrijd. Het is nog altijd 0-0. Maar balbezit voor NAC Breda. Aan de linkerkant komt Massart op. De linkervleugelverdediger met de voorzet. Het hakbaltje en dan het schot van Ilis. Maar dat is een enorme oorzwaaier. Zodat dit ook net daar een grote kans komt. Stadigon komt Cambuur beter in de wedstrijd. Maar hier een prachtige stekbal van Kelvin McIntosh op de voortsprintende Robert Muren. Dit hier in Wezenmatten. Maar Nick Olij, de keeper van NAC Breda, die ik in de belangstelling van Cambuur, kan je redding brengen. Maar hier komt Muren helemaal vrij voor de keeper. Dit hier de 1-0 voor de Ljouters wezen kinnen. Eigenlijk wezen matten. En dan komt NAC Breda weer aan de linkerkant van het veld. Kan die bal vooromlijn worden terug Stokkers? Ja, dat kind. Dan is derde overtreding op Iljits. Nee, zei Kevin Blom. Dat is geen overtreding. Er wordt de balspeler trok Sambisa. En dus maakt dit ik al je trok in van de scheidsrechter. Nog eens even goed vooromzien of dat inderdaad het geval is. En ja, hij gaat voor de bal, de Franse verdediger van Cambuur. En dus had scheidsrechter Blom hier het recht aan zijn kant. Cambuur nam Starewij het initiatief oer van NAC Breda. Wie geduldig in de opbouw, zorgen voor een protte balbezit. En als het mogelijk weer, dan kon er een uitval pleegd worden. Zoals hier bijgelijks via Isaac Calon, maar de voorzet, die bal die voor het vierde kluts bereikt. Ja, en dan komt hij bij Robert Muren. En die is al blied, maar die is onterecht blied. Want het is een goal van Muren wordt oorkart vanwege boetenspul. En dat is een terechte beslissing, zo zullen wij zien. Want hier is de kluts en op dat stuit stiet de onvalder van Cambuur boetenspul. Hij rost hem wel mooi binnen via de binnenkant van de latten. Maar uiteindelijk wordt de goal net goed kat. Dan is dit de onval van NAC Breda. We zitten in de tweede helft ondertussen. Maar deze kopbal van de centrale verdediger gaat oer de goal heen. In Cambuur gaat terug, maar werd het in de eerste helft begon weer namelijk de wedstrijd controleren. Nadat NAC Breda in de eerste minuten van de tweede helft op een nij even de toon zetten had. Dit is Giovanni Korte, dit is de trainer Ruud Brood van NAC Breda. En dit is de vrije trap van Cambuur en die gaat erin. Op een nij is het Robert Muren die ter het voetje heel goed erbij had. Maar op een nij wordt de goal net goedkeurd. En dat is doelpunt nummer 12 van de spits van Cambuur. Die het net teruggingen kan. Die het geen genade vinden kan in de egen van de scheidsrechter. Omdat daar op de ronde van de 16 meter de overtreding plak vindt. En dat is waar het scheidsrechter Blom voor fluitert. Dan hier het al 12-0 bij zijn kind van de Ljouters. Maar het is nog altijd 0-0. En toch gaat Cambuur op ziek naar die bevrijdende treffer die ze Safetjinne hier. Hier op de punt van de 16 meter. Het Scotsje. Want meer maai wordt eigenlijk ook net nommer van Isaac Calon. Maar hij beziekert het in alle gevallen. Maar let op, hier komt de kwarte corner van NAC Breda. Komt voor de voeten van Massart en poem. Daar in één keer is hij vrij. Ivan Iljits, een van de twee broertjes Iljits die het in het team van NAC speelt. En hij kopt de bal achter Sonny Stevens. Matig verdedigend werk van Cambuur, maar we constateren. Maar hij telt wel. De kwarte corner
komt bij Massad. Massad zocht dat er inroemen wordt terug Ilic. Die komt voor van Delen. En ja, dan is echt de keeper kansloos. En zak kind Cambuur. Maar tastien dat er een doelpunt valt, weet je eigenlijk net zo bot op rekken hier. Omdat de Ljouters de zaak goed onder controle hielden. En dan moet Cambuur ja, in de achtervolging. En dat is net prettig voor zelfs. Maar toch, de Ljouters komen er weer uit. Hier is het weer een mogelijkheid voor Cambuur. Gaat hij erin? Gaat hij er net in? Ja, hij gaat erin. Het is weer Robert Muren die het voor de tweede keer scoort. Maar hij, Mitchell Paulussen, stier boete spul. En dat betekent dat ik deze tweede goal van Muren, hoe is het mogelijk ook had wat. Ja, dus Henk de Jong het net maar eens. En voor deze actie krijgt hij de rode kaart van een skiertjochter. Ik zeg een andere situatie dan waarschijnlijk. Misschien zit ik fout. Maar ik vond dat er een nieuwe situatie ontstond. Dat is een nieuwe regel. Een nieuwe situatie ontstaat, dan heft dat boete spul. Ja, dat is volgens mij. Maar misschien zit ik fout. Maar zo zeg ik het. En dat vreeg ik aan de grensrechter, dus ik die sa. Maar ik ga geen ruzie met de scheidsrechters verder net. Maar ja, misschien maar mij dan rode kaart. Ik meen dat ik gele kaart kreeg. Maar. De Jong dus op de tribune. Sander van der Heijden die het heft in hand neemt op de bank. En Cambuur gaat verder maar wat het bleun is. Namelijk onvallen op het doel van NAC Breda. Hier Paulussen, die het net echt heel gevaarlijk weer kent. Daar zit de trainer van Cambuur. Altijd even een fotootje weer, even zwaaien. Maar hij zit wel maar reert aan de kant. Maar dat hij 4-4 zijn vak uit komen weer. In Cambuur beziekt het nog altijd. En we zitten ondertussen in de blessuretijd. En dan maar we constateren dat Cambuur toch mooi verlies afkeer nemen moet van NAC Breda. Maar er hier absoluut meer in zitten. En ze spelen een beste wedstrijd, Italiaans. Laat dat het hard verst allemaal wezen. Ah, daar heb ik van genoten. We 3 goals maken. We gaan meer goals maken. We gaan nu zelf belonen maken. Van echt heel goed veldspel. We hebben de hele weekend mee bezig binnen. En als dat je brengen kan bij NAC op het veld. Ja, daar ben ik best wel trots op. Terwijl we geen punten hebben. De mogelijkheden waren er wel vanavond, hè? Ja, en we speelden ook gewoon weer een goede pot. Dat maakt het gewoon kut dat we hier niet eens 1 punt pakken, weet je. Dus het was gewoon onverdiend. Dan komt er zo'n toevalstreffer van NAC overheen. Want hij weet nog niet dat hij met een goal heeft gekopt volgens mij. Ja, dat is ook. Die moeten we nog terugkijken. Het is van ons verdedigen natuurlijk niet goed, denk ik. Alleen, ja, je ziet het vaak in wedstrijden. Hè? Als je de overhand hebt en niet scoort. En dat de tegenstander scoort. En ik denk dat vandaag een mooi voorbeeld daarvan was. En dit is de Stornight competitieronde. De Graafschap in NAC Breda, Bob Holmay, de volle map. Dan zie je hem de achtervolging in de groep. We vinden Cambuur waarom op een 12e plakje met Trijen, Utrecht en MVV en FC Dordrecht binnen altijd puntleers. Ons afvieren het Cambuurjournaal. Na je weekend weer we er weer. Cambuur speelt dan de thuiswedstrijd en FC Den Bosch. Graag gedaan.